Tijd voor een feestje. Viva Pinata, altijd feest. Elke dag. Viva Pinata, we blijven knallen. Viva Pinata, altijd zon. Elke dag weer. Viva Pinata, we blijven knallen. Welkom op het pittoreske Pinata-eiland. Hier leven, dansen en dromen allerlei soorten pinata's in tuinen en parken. Ze willen maar één ding, en dat is entertainen zoals alleen pinata's dat kunnen. Nou ja, de meeste pinata's dan. Oh, stroom! Kom maar, snel naar binnen nu. Kom maar, snel naar binnen nu. Kom maar, feestje vieren nu. Kom maar. Viva pinata, altijd feest, elke dag weer. Viva pinata, we blijven knallen. Viva pinata, altijd zon. Waar is iedereen vandaag? Hey, kijk uit! Hey, bedankt! Polly! Je bent je snoep aan het opruimen en je vergeet mij uit te nodigen. Oh, Fergie, ben zo ziek. Ja, je eet ook al dat snoep in je eentje op. Ik heb helemaal niks gegeten. Ik ben verkouden. En elke keer als ik nies, spuug ik... Atsa! Al die snoepjes uit. Dat is niet zo best. Probeer de volgende keer maar rechtstreeks in mijn mond te mikken. Oh. Gezondheid. Ik weet niet meer wat er nu komt. Joe? Dank je. Auw. Ik heb nog nooit zo gelukzalig au gezegd. Dit is een feest. Het spijt me, Franklin, maar jij blijft vandaag in bed. Au, man, waarom nou? Omdat kinderen geen snoep willen dat bij jou uit je neus komt. Verkoudheid is nou eenmaal besmettelijk. Problemen hier, Langston? Franklin's snoepbaarheid is vandaag nogal laag. Hij niest alle zoetigheid gewoon in je gezicht. Dus hij mag vandaag niet naar een feestje toe. Super. Niet super dus, Fergie. Als de andere pinata's net zo ziek worden als Franklin, dreigt er een ernstig personeelstekort. Oh, dus je hoeft niet als je ziek bent. Ziezo, Franklin. Ik kom je een beetje verzorgen. Je hebt me op een idee gebracht. Ik moet een koudje vatten. Oh, maar dan mis jij straks ook een fantastisch feestje, net als ik, man. Ja, precies. Heb je nog een gebruikte zakdoek waar ik op kan kouwen? Oh, dit lijkt wel een logeerpartijtje. Hebben we een logeerpartijtje? We zijn ziek, Ella. Fergie heeft aangeboden ons weer beter te maken. Waar zijn vrienden anders voor? Hey, kom op, wees even aardig. Hoest me maar lekker onder. Meewerken, beste mensen. Kom maar door, hoor. Kopje soep hier. Stop maar vol bacteriën, oké? Je bent onverwachts gul vandaag, Fergie. Voel je wel helemaal goed, man? Ja, jammer genoeg wel, Polly. Geef maar hier. Maar... Lekker hoor. Ik ga zo ziek worden dat ik de komende maanden niet meer naar een feestje hoef. Oké, kom meer les. Ik weet wat je wilt. De eierklopper komt eraan. Zeg, zuster, ik vroeg vlierbessenthee, geen bosbessenthee. Sorry, je hebt de thee van Ella. Bedankt. Waarom ben ik hier ook alweer? Je bent verkouden. Wat moet jij nou weer? Wereldvrede? Oh ja, dat is waar ook. Hier,
Oh, Fergie. Ik drink vlierbessenthee graag op precies de juiste temperatuur. Dit is half lauw, vriend. Ik pak de thermometer wel. Waarom drink ik bosbessenthee? Je bent verkouden. Thermometer. Stilte! Zeg, jij hebt nu wel genoeg eierkloppers. Hey, Fergie. Het gerucht gaat dat jij zieke pinatas verpleegt. Ja, en ik kan wel wat hulp gebruiken. Zuster, u moet even mijn fanmail beantwoorden. Dat heb ik al gedaan, Hudson. Dat was vanmorgen. Het is nu vanmiddag. Gezondheid. Dank je. Oh, ik wist niet dat ik Duits sprak. Zuster, mijn fanmail. Zuster, mijn kussen kietelt zo. Ik kom. Mag ik nog thee, zuster? Huh? Oh, onze medicijnen. Fanmail. Ik ben nog niet ziek. Bijzonder oneerlijk. Ik adem jullie lucht, drink uit jullie kopjes, eet jullie suikerklontjes. Als ik niet snel ziek word, ben ik straks de enige gezonde piñata hier. Die naar de feestjes kan. Waar kom jij nou vandaan? Nou, meneer Fudgehog. U bent kerngezond. En je snoepbaarheid is ook nog verrukkelijk hoog. Echt waar? Maar hoe is dat? Mogelijk. Weet je, Fergie, wij hebben tientallen feestjes op het programma staan. En met al die zieke piñata's ziet het er naar uit dat jij het morgen verhoudingsgewijs nogal druk gaat krijgen. Honderden kinderen met honderden knuppels. En een heleboel klappen. Tenzij er een wonder gebeurt natuurlijk. Maar naar het lijkt ben jij de enige beschikbare piñata tot die kids je te pakken krijgen. Tot morgen! Oh, ik ben er zo ziek van proberen ziek te worden. Wat heb ik toch? Ik blijf maar kip lekker. Misschien moet ik stoppen met snoep eten, zodat mijn snoepbaarheid zodanig verlaagd wordt dat ik niet meer naar de feestjes kan. Ja, dat is het. Geen zoetigheid meer. Hè? Stop! Geen zoetigheid! La la la, ik hoor jullie niet! La la la! Broccoli! Spinazie! Spruitjes! Lekker!
Winston. Hey, ik zou graag komen vandaag, maar ik kan niet. Ja, ik lig in mijn bedje. Te niezen als een koe, mager als een lat. Oh, meen je dat nou? Ja, je zou me moeten zien. Dat doe ik. Alsjeblieft, laat me thuis blijven. Alsjeblieft. Ik wil niet. Ik smeek je, Langston. Ik ben te lief om open te breken. Zeg, waarom zit het hek dicht? Gesloten vanwege ziekte? Wat? Geen feestje? Ha! Ik win! Stroop! Zuster, ik wil graag aardbeien smaak, geen kersen. Zuster! Ik kom al! Zuster! Heb ik nog gehoord? Is er nog een schuim? Viva Pinata, altijd feest. Viva Pinata! En actie! Ja, Bob, 4 uur dan. Oké, dag. Hudson moet vanmiddag even een lintje doorknippen. Best vermoeiend dat beroemd zijn. Soms heb ik nauwelijks de tijd om voor de spiegel te staan. Weet je, ik ben ook getalenteerd en zit ook vol met snoep, hoor. Waarom mag ik nooit een lintje doorknippen? Ik ben ook een ster. Nou, meer een volle maan. Wat was dat nou? We hebben bezoek! Kom maar, jongens! Groet, party animals! Reg Updog, de legendarische Hollywood-regisseur. Hallo, Zeg! Wauw, Hollywood! Geef me mijn zonnebril! Wat een verblindend charisma. Je verheft mijn gezicht met je enorme schoonheid. Echt waar? Jullie zijn perfect voor mijn volgende Hollywood-kaskraker. Wauw, Hollywood. Jammer genoeg is de film al gecast. Ik kom hier alleen wat scènes schieten. Meneer de regisseur, even voor de weet. Ik ben een uitstekend danser. En ik ken Hamlet, de prins van Denemarken, uit mijn hoofd. Echt waar, het hele toneelstuk? Nee, de titel. Hamlet, de prins van... Waarom zeg ik nee tegen deze talenten? Misschien kan ik voor één van jullie een klein rolletje versieren. Ach, weet je wat? Ik doe het. Jullie mogen allemaal een screentest voor Hollywood doen. Parijs! Hey Polly, weet je het al? Regisseur Reg maakt ons beroemd. Ja, ik hoor het overal waar ik kom. Van jou dus. Kom op, Polly. Jij en ik. Vaarwel, Camomme. Hallo, roem en fortuin. Limo's, diamanten, goud en kaviaar. Wereldberoemd. Gooi jezelf nou. Die regisseur maakt jullie krakjoren. Ik zal maar uitkijken, Fergie. Ik wil stralen op het grote witte doek, Polly. Oh, moeder. Ik zal je noemen in mijn Oscarspeech, Polly. Vergeet nooit wie ooit je vrienden waren. Ciao. Oké, Pinatas, laat maar zien. Sorry dat ik wat nerveus ben. Ik heb dit nog nooit eerder gedaan. Te zijn... Volgende! Huil niet, mam. Overal waar mensen honger lijden, zal ik zijn. En overal waar oesters om een knuffel vragen... Volgende! Volgende! Wil je indruk op mijn makkers, Karuk? Kom maar op, hè? Sorry dat ik wat nerveus ben. Ik heb dit nog nooit eerder gedaan. Volgende!
Deze ballad is voor alle piñata-fans. Smeer hem, Fergie! En klaar! Sorry dat ik wat nerveus ben! Stop! Attentie, filmsterren van de toekomst! Luister even. Kom er allemaal even bij. Oh. Ik krijg net bericht uit Hollywood. Oh. En ik heb groot nieuws. Mijn ster heeft haar been op 3 plaatsen gebroken en werd opgegeten door een leeuw. Oh. Dat betekent dat ik een nieuwe ster nodig heb voor mijn film. Ik heb de screentesten bekeken en de perfecte vervanging uitgekozen. En de gelukkige piñata is jullie allemaal! Hey, ik heb de rol! Hier wil ik meer van weten. Volgens de grote overbodige filmencyclopedie verdween regisseur Rex Abjad tijdens het draaien van de film Wonen in een vulkaan niet zo gevaarlijk als je denkt. Die zogenaamde regisseur is een boef! Oké, iedereen naar de set! Oh, wat is dit spannend! Wat denk je? Een keiharde smeris die lak heeft aan het protocol? Of een schietgrage legerofficier te midden van rondvliegend lood? Oké, filmsterren. We beginnen met een groepshot. Ga maar klaarstaan. Nu wil ik een grote parelwit Hollywood glimlach zien. En actie! Ik zal ze moeten bevrijden. Ik wist niet dat het een gevangenisfilm ging worden. Wel spannend, hoor. Ja, zeg dat wel. Professor Bester? Hallo. Begrijp ik goed dat we helemaal geen film gaan maken? Helaas niet, beste slome duikelaar. Vaarwel, Gelden. Ik heb dit duivelse plan bedacht om al dat verrukkelijke snoep aan jullie te onttrekken. Wat wou je dan doen? Ons stokslagen geven? Wie zei dat? Ik spreek jou nog wel als ik straks gewonnen heb. Ik jullie grote Hollywoodlach heb gezien, zal ik jullie mijn grote Hollywoodlach laten zien. Oh, wow, special effects. Tijd voor de lunch, hè? Appetit! Horen jullie dat? Oh ja, daar! Kijk! Een unicorn! Dat is de roep van de legendarische unicorn! De slagroom op het taart! Die unicorn is veel kostbaarder dan al die piñatas tezamen. Hey! Sorry, het is waar. Erachteraan! Polly! Polly! Oh, Polly, je had natuurlijk weer eens gelijk. Ik ben zo'n stomkop, hè? Hoe kon jij dat nou weten, Fergie? Bester's vermomming was super deluxe. Kom maar, unicorn, we krijgen hem. Oh, daar komt hij. Ik heb een idee. Ze proberen te ontsnappen. De vork heeft terug. Daar komen ze. Jullie kunnen niet ontsnappen aan professor Bester. Hey, F-truck chauffeur, je helpt een klein beetje over. Hij klets maar, negeer het. Sneller, stelletje primaten.
We zijn te zwaar. Heren, de groeten. Ik zal overwinnen. Jaar later. Weten jullie nog hoe we toen ontsnapten aan professor Pester? Wat zou er van die oude schurk geworden zijn? Sneller! Volgens mijn berekeningen ligt de tuin recht voor ons. Ik zal overwinnen! Gaan we weer swingen? Oh, reken maar! Als je naar ons zoekt, zoek dan vooral niet in huis. Niet in huis? Hier op Piñata-eiland, daar zijn wij thuis. Absoluut! We zitten vol met lol, speciaal voor jouw feest. Is er een feestje? Voor ieder party mee. Hoe laat begint het? Viva Piñata, kom dans in de zon. In de zon! Viva Piñata, zo uit het kanon. Knallen maar! Wij zijn de snoepjes voor ieders plezier. Viva Piñata, het is gezellig hier. Hallo! Viva Piñata, het is gezellig hier. Oh, krijg nou snoepvulling. Tijd voor een feestje. Viva Piñata, altijd feest. Elke dag! Welkom op het pittoreske Piñata-eiland. Hier leven, dansen en dromen allerlei soorten piñata's in tuinen en parken. Ze willen maar één ding, en dat is entertainen zoals alleen piñata's dat kunnen. Nou ja, de meeste piñata's dan. Oh, stroom! Kom maar, snel naar binnen nu. Kom maar, snel naar binnen nu. Kom maar, feestje vieren nu. Maffe Mongo. Wauw, moet je deze troep zien? Er heeft hier iemand een stevig feestje gehad vannacht. Gelukkig waren wij niet uitgenodigd. Jongens, wie van jullie heeft een hap uit een surfplank genomen? Nou ja, per ongeluk. Dit is geen ongeluk, Franklin. Dit is het werk van een sauer. Oh, stroop! Een sauer! Wat is een sauer? Wat is een sauer? Dat is de meest verschrikkelijke, onverschrokken hooligan die er bestaat! Zo gek als een tuindeur! Ontembaar! Oncontroleerbaar! En loeigek! De schrik van onschuldige tuinen vernietigt alles wat hij tegenkomt! Niemand weet waar ze vandaan komen, hoe je ze moet stoppen! Ik heb hem! Oh, hij is best wel lief. Ja, en wat nu? Dat lijkt wel een macaroonsauer. Wat gaan we doen? Laten we maar eerst van Franklin's been aftrekken. Wacht even, ik heb een beter idee. Laten we de arme drommel maar even helpen. Ben jij wel helemaal lekker? Zeg, hoe heet je, kleine pup? Mongo. Mongo. Aangenaam kennis maken, Mongo. Gogo. Weet je wat? We noemen je gewoon wel Mongo. Ja, nou, Mongo, probeert je hoofd op te eten. Dat valt wel mee, man. Hij weet gewoon niet beter. Mijn vader zei altijd, het enige verschil tussen wilde beesten en piñata's is goede beheren.
Nou, wedden dat ik dit monstertje zo kan temmen dat hij straks mijn tafelgast is tijdens het ballroom diner dan zo. Dat is het meest pretentieuze en chicste feest van het jaar, Franklin. En over 2 weken. Hoe dan ook, een sauer is niet te temmen. Echt wel. Echt niet. Echt wel. Echt niet. Echt wel. Jongens, letten jullie maar op. Tegen de tijd dat ik met hem klaar ben, is het de perfecte gentleman, net als ik. Dan kun je ons niet meer uit elkaar houden. Ik zie jullie later nog wel. Ik moet een sauer gaan temmen. Nou, de eerste les in goede manieren betreft beschaafde kleding. We beginnen met een stropdas stroppen. Goed opletten, Mongo. Staat netjes, hè? En nu jij. No problemo. Ik heb een hele doos vol stropdassen, Mongo. We kunnen oefenen tot we scheel... zien. Heel beschaafd. Oké, probeer mij maar na te zeggen. Pinata's zijn geweldige en absolute feestbeesten. Weet je wat echt heel makkelijk is? Netjes leren eten. Mijn papa, Fenwick Fizzly Bear, zei altijd dat je kunt weten welk bestek je moet gebruiken door van buiten naar binnen te rekenen. Nou, met welke vork zou jij beginnen, Mongo? Oh, de saladevork. Helemaal goed, jongen. Weet je wat? We hadden het even voor gezien. Je bedje is klaar, Mongo. Wat doe je daar nou, man? Daar lig je toch niet lekker. Nou, pa, een primaat temmen is toch wel ietsjes lastiger dan ik dacht. Maar geen zorgen, je zult trots zijn. Nou, jongen. Eindelijk hou je dan een klein beetje rustig. Bijna. Heel goed. Blijf aan je spreekvaardigheid werken. Mongo, je moet ophouden met kwijlen. Ik hoop dat het kwijl is. Franklin? Man, ik herken je bijna niet zonder de tanden van Mongo in je nek. Is Mongo al zo mak als een lammetje? Nou, weet je, hij maakt best vorderingen. Al ga ik hem thuis wel onder een paar stenen leggen. Franklin, maatje, je hoeft absoluut niet... Komt goed, jongens. Ik meende wat ik zei. Je houdt ons niet meer uit elkaar. Mongo! Raad eens wie er 10 bonbons krijgt als beloning voor zijn goede gedrag. Hey, dat is het portret van... Pap, Mongo bijt alles stuk. Hij kwijlt. Het is gewoon niet leuk meer. Hij kan niet converseren. Je zou hem eens moeten horen zeggen... Pinata's zijn geweldige en absolute... feestbeesten. Wat zei je daar nou? Pinata's zijn geweldige en absolute feestbeesten. Wat is daar zo bijzonder aan? Tadadoe. Je kunt praten. En in het Nederlands. Komt door de bonbons, vriend. Van bonbons wil een oude Macca Raccoon nog wel eens opknappen. Waarom heb je me dan niet veel eerder om bonbons gevraagd? Dat heb ik toch, maar het kwam nooit echt goed mijn strot uit. Zeg, zal ik het goed maken door de hut hier eens een frisse beurt te geven, mijn makker? Huh?
Denk niet dat jullie er na één keer wassen vanaf zijn, bordjes. Oh, ik word helemaal gek van dat gepiep. Je hebt het hele huis al 20 keer geboet, man. Daar heb je gelijk in. Laat ik dan maar eens gaan stofzuigen. Maar het is hier brandschoon. Stop! Ik heb een monster gecreëerd. Sorry, heer, maar u komt er niet in. Geen probleem, mannen. Goed volk. Hij komt er gewoon niet in, zo. Dit is ten hemel schreeuwend, mijn beste piñata. Dit is mijn mentor. Al was hij de koningin. Zeg, betweterige snotneus, ik word verschrikkelijk. Ik bedoel boos. En ik word niet graag... Ik bedoel... Earl, we hebben versterking nodig. Wauw! Franklin had gewoon gelijk. Ja, je kunt ze inderdaad niet meer uit elkaar houden. Viva Piñata, altijd feest. Viva Piñata! Hudson's grootste fan. Hier zijn ze, vers van de pers. Het leven van een top piñata door Hudson Horstaccio. Het belooft een bestseller te worden. Moet je die rij fans eens zien? Die staan er al dagen te wachten. Gaat het nog? Oké, folks, wie was er eerst? Ken je mij nog, Hudson? Beverly Batsicle, je grootste fan. Maar ook je meest irritante fan. Hi, Beverly. Mag ik een handtekening? Wat heb je gedaan met die honderden handtekeningen die je al hebt? Daar heb ik een tafelkleed van gemaakt. Maar je hebt wel gelijk. Ik wil niet nog zo'n papiertje met jouw naam erop. Ik wil liever... een handtekening in mijn gezicht. Klieder me onder. Voor mijn grootste fan Beverly Batsicle, wiens persoon mij inspireert tot het allerhoogste. Liefs Hudson, PS, ik wil mijn leven met haar delen. Daar is je hoofd te klein voor. Kom mee, er staan nog meer fans te wachten. Oh, dag Hudson, ik zie je in mijn dromen. Het gaat een bestseller worden. Ze vliegen als haverkoek de winkel uit. Wauw, klinkt gevaarlijk, man. Nee, Franklin, ik bedoel dus dat... Oh, sorry hoor. Ik moet jullie tegenhouden. Maar ik zie toch echt niemand aankomen. Ja, en ik zie alleen maar... Ja! Ik wil een moment recht in je ogen kijken.
staan hier. Doorlopen. Heftig typje. Nee, ze is heel onschuldig. Ze heeft veel bewondering voor mij. Het is meer een obsessie. Nu overdrijf je wel, hoor. Helemaal uit mijn hoofd gemaakt. Maar in het echt ben je veel mooier. Welkom bij Pierre Onzière. Vanmiddag heb ik in de studio het zand een station. Fijn om hier te zijn. Het publiek mag vandaag vragen stellen. Hallo, u bent in de uitzending. Hi, ik heb een vraagje voor Hudson. Ga je gang. Vind jij Beverly een mooie naam? Dat is nogal moeilijk te zeggen, want Beverly is een uitstekende naam voor een magical. Beverly? Nou, ik heet Jula. Doei! Lijn 3. Hudson, heb je wel eens gedroomd dat je rondvloog op een wolk samen met een zekere Beverly? Kunnen wij even een ander lijntje nemen, Pierre? Geen probleem. Hallo, beller, zegt u het maar. Hallo, mijn naam is Butch. Ik luister regelmatig, maar bel voor het eerst. Ga je gang maar, Butch. Hudson, als je een fan mee mocht nemen naar een onbewoond eiland, welke fan zou dat dan zijn? Beverly! Ik wist het! Ik ben je favoriete fan. Ik bedoel, wat aardig van je. Had ik al gezegd dat ik Butch heet? Oh, als Cole bederft, bederft hij goed ook. Zal ik dat even aannemen? Beverly, wat doe jij in mijn vuilnis? Midden in de schimmel staan. Ik zocht eigenlijk een paar oude hoefijzers. Jij doorzoekt gewoon mijn huisvuil. Ja, en ik kom heel interessante dingen tegen. Oh, ik las toevallig net dat je abonnement op paard en wagen volgende maand afloopt. Ik vind hier een lege Tibetan pasta. Mag je houden, als je nu à la minuit verdwijnt. Wat een heilige reliquie. Ga nu maar weer. Weg. Oké, maar ik kom morgen nog even zoeken naar een bijpassende tandenborstel. Ik kan hier niet meer tegen. Zo, laten we hopen dat dit even houdt. Deze veiligheidsmaatregelen houden Beverly wel op afstand. Dubbele sloot op de ramen en een driedubbel slot op de deur. Elektrisch hek staat op scherp. Ik ben ook klaar. En dan nu het drijfzand. Hoe gaan we hier uitkomen? Ophaalbrug. Briljant. Eindelijk even geen zorgen meer. Tijd voor een ontspannend bubbelbad. Hallo. Hoe kom jij hier binnen? Het raam, de deur, alles is beveiligd. Ik woon hier al anderhalve week op zolder. Echt waar? Denk je dat het fornuis zichzelf schoonmaakt? Was jij dat? Weg jij! Welterusten. Geniaal. Hallo? Hudson, ik bel even om te zeggen dat die Win een Weekend met Hudson wedstrijd heel goed loopt. Dat is topreclame voor je boek. Maar daar is mij niks van bekend. Is dat zo? Ja. Maar ik heb zo'n vermoeden wie hier achter zit. Als bedenker, sponsor, promotor en jury van de Win een Weekend met Hudson wedstrijd kan ik met trots melden dat het winnende verhaal is geschreven door mij! En de prijs zal meteen worden overhandigd. Hudson Horstaccio, een heel weekend voor mezelf. Diner in de Noga? Een romantische vlucht over de vanillestranden en twee luxueuze overnachtingen in Hotel Sugar Sands. Zo te horen heeft je grootste fan grote plannen met jou, hè? Huh? En het staat in de krant! Als ik dit niet door laat gaan, loopt mijn parelwitte oksofrisse reputatie gevaar! Oh ja, en Beverly flipt. Ik heb een idee! Je snapt er niks van! Er zijn geen opties! Heb je oprechtheid al geprobeerd?
Doe niet zo leuk. Oprecht zijn tegen Beverly is je enige kans, man. Op zich wel waar. Haar ontwijken heeft tot nu toe geen zin gehad. Luister goed, man. Ga met haar praten en draai er niet omheen. Je zegt, ten eerste, ik krijg zwaarder rambam van je. Ten tweede, ik ben een loser. Ten derde, heb je wel eens gezien hoe dom ik kijk als ik eet? Punt 98. Als je mij uit je hoofd hebt gezet, kun je lekker gaan chillen met iemand die jou echt aardig vindt. Kijk ik echt zo dom als ik eet? Wauw, Beverly, wat woon jij schitterend. Prachtig. Hudsonhorstasio kussens, Hudsonhorstasio behang, Hudsonhorstasio geurkaarsen. Smerig. Zeg, krijg ik een dikke kop met dit hoedje? Oh, het staat je beeldig. Ik herinner me nog mijn eerste afspraakje. Nou, eigenlijk niet. Maar het was absoluut romantisch. Hij gaat me vast en zeker vragen. En dan gaan we trouwen. Oh, ik val flauw. Ik weet nog goed dat ik naar het altaar liep. Ben jij getrouwd? Dat kan ik me dan weer niet herinneren. Maar die 12 trouwjurken in mijn kast hangen er waarschijnlijk niet voor niks. Het is zwarte wit en het zit in een boom. Het zwart-witte koe. Smaakt de gegratineerde vijg? Het is verrukkelijk. Beverly. Ja? Ik moet je iets vertellen. Oké, daar gaan we dan. Hij gaat een aanzoek doen. Ik ben een en al oren. Ik ben een heel onaardige piñata. Ik vind het heel moeilijk, maar... Al mijn dromen komen uit. Wat? Wat is er? Beverly, dit kan zo niet doorgaan. Ja, ik wil! Wacht! Nee. Luister even naar me, Beverly. Ten eerste, ik krijg zwaarder rambam van je. Ten tweede, ik ben gewoon een loser. En ten derde, ik ben... Dat klopt. Wat? Het klopt. Maar, vind je? Ja, absoluut. Nou ja, waar ben ik mee bezig? Je vindt me verschrikkelijk. Het is helemaal niet leuk om bij jou te zijn. Nee, het is volledig zinloos. Het is onverduidelijk dat wij elkaar niets te vertellen hebben. Echt niks? Nee, echt niets. Dit wordt ruzie. Dat is alleen maar een kwestie van tijd. Bovendien kijk je heel dom als je eet. Nou, ik moet gaan. Tot nooit meer. Oh, gelukt. Ze is weg. Geen eindeloos gezever meer. Geen stomzinnige adoratie meer. Weg op peppende toestanden. Voed zich gratis hulp in de huishouding. Mijn hemel. Ik voel opeens dat ik haar mis. Hey, wacht! Beverly, kom terug! Beverly! Niet nu! Doei! Weet je zeker dat je niet nog een handtekening wilt? Ach, wel nee! Ik heb een sportwagen. Hallo? Ja, ik wil graag even een bestelling annuleren. Beverly! Gaan we u swingen? Oh, reken maar! Als je naar ons zoekt, zoek dan vooral niet in huis. Niet in huis, hier op Piñata-eiland, daar zijn wij thuis. Absoluut! We zitten vol met lol, speciaal voor jouw feest. Is er een feestje? Voor ieder party mee. Hoe laat begint het? Viva Piñata, kom dans in de zon. In de zon! Viva Piñata, zo uit het kanon. Knallen maar! Wij zijn de snoepjes voor ieders plezier. Viva Piñata, het is gezellig hier. Viva Piñata, het is gezellig hier. Oh, krijg nou snoepvulling. Tijd voor een feestje. Viva Piñata, altijd feest. Elke dag! Viva Piñata. Welkom op het pittoreske Piñata-eiland. Hier leven, dansen en dromen allerlei soorten piñata's in tuinen en parken. Ze willen maar één ding, en dat is entertainen zoals alleen piñata's dat kunnen. Nou ja, de meeste piñata's dan. Oh, stroom! Kom maar, snel naar binnen nu. Kom maar, snel naar binnen nu. Kom maar, feestje vieren nu. Opdracht.
grote opening. Hoofbeats, de coolste, vetste uitgaansplek in de coolste, warmste jungle. Een VIP-behandeling voor bekende horstachio's. Nou, dat ben ik dus. Kom maar op! Eens even kijken. Hier staat rechts afslaan. Rechts afslaan? Ik swing rechtsaf. Hier moet het zijn. Lachen naar het vogeltje, Hudson. Laat die witte tanden zien. Ik ben vroeg, denk ik. Oh! Krijg nou dit. Oh! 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 Huh? Zoete suikerbol, ze ontvoeren Hudson. Dat is ze... De foto van mijn leven. Goeie. Kan iemand even? Ja, hier extra nieuws. Hudson Horstachio ontvoerd. Lees er alles over. Hudson Horstachio gekidnapt? Overvallen door ontvoerders. Een coupon voor gratis ijs. Het is ongelofelijk. Ja, helemaal gratis. Huh? Het staat nee, er... Fergie, Hudson, we moeten hem gaan redden. Was er maar iemand die wist waar hij ontvoerd is. Wauw, dat was de persfoto van de eeuw. Snel verdiend. Hoi, Peggy, weet jij toevallig... Ik heb het niet gedaan. We willen alleen weten wie de foto heeft genomen. Dat heb ik gedaan, ja, oké. Tevreden? Ik heb de foto genomen, maar ik zeg jullie, ik weet verder niks. Echt niks. Weet je waar je hem hebt genomen? Nou, oké, dat weet ik wel. Maar verder weet ik echt niks. Geen probleem, Peggy. Je hoeft ons niet te helpen. Mooi. Met het verhaal van het millennium. Huh? We zoeken wel een andere fotograaf. Voor de grote primeur. Want, als het ontvoeren van Hudson zulk groot nieuws is, stel je dan eens voor hoe groot zijn bevrijding wordt uitgemeten. Kassa! Hé, hey, wacht even! Wacht op mij! We gaan een bevrijding plannen! Oh, mijn hoofd. Ik ben hier vast in de VIP-lounge. Eindelijk, mijn stoute slechterikken. De beroemde Hudson Horstachio, Pinata met het allerzoetste snoep, is in handen van ondergetekende professor Pester. Ahem! Klap maar, want weldra zal zijn snoep van mij zijn. Dankzij de snoepextractor. Die arme meneer Horstachio. Hij zit waarschijnlijk te beven van angst op dit moment. Ah! Yes! Wat een coole muziek, man. Industriële chic. Woehoe! Hier hebben we voor getraind. Maar niet voor... Loop nou maar! Ik loop al. Franklin, wat is dat voor een ding? Dat is een nachtkijker. Oh. Werkt die? Ja, alles ziet eruit alsof het nacht is. Les, Les, hier de Alpha Squad leider. Meld je! Wat is je positie? Ik herhaal je positie! Waar ben je? Hé, hey, hoe kom jij hier, vriendje? Jongens, pas op voor de krokodil beneden! Zo eng zijn we toch niet? Echt niet. Ah!
Stoomhelm van Squad. Voorwaarts. We moeten Hudson vinden. Wie weet hoe hij er op dit moment naartoe is. Ober! Mag ik een limonade? Ah, fijn. We lopen al de hele dag en hebben nog steeds die geheime ingang niet gezien. Wacht even. Volgens mij moet het hier zijn. Hoe weet je dat? Een gevoel. We zijn gewoon verdwaald. Laten we teruggaan en het nog een keer doen. We beginnen bij de ijskar. Jongens, we gaan dit even uittekenen. Oké, als deze steen nou Fergie is. Oh. Ja, die steen lijkt helemaal niet op mij. Oké, dan ben ik die steen wel. Niet nu, Les. We proberen de geheime ingang te vinden. Ik heb hier de leiding. Hey, kijk. Ik heb de geheime ingang gevonden. Perfect. Alpha Squad, voorwaarts. Aanschouw, een demonstratie van mijn nieuwste machine. Nu, Ruffians, nu hoeven we de extractor enkel op Horstetio in te stellen en Hudson erin te zetten. En dan is de overwinning van mij. Hey, meiden. Coole outfit. Maar deze lounge is alleen voor VIPs. Woehoe, dames. Ik weet dat jullie willen dansen, maar trek een nummertje. En dan komt Hudson zo meteen bij jullie. Woehoe, take me to the bridge. Woehoe, you can't touch this. Ah, goedenavond, meneer Horstetio. Ik mag aannemen... Ah, u bent vast de manager. Wat heeft u hier een te gekke, zwingende danser? Het vangt, het zwingt, het groeft in de hoek. Hudson! Daar ben je! Ja, je leeft! Hallo, jongens. Leuk. Wacht. Hoe komen jullie hier binnen? We hebben je spoor ge... Ik bedoel, met alle respect hoor, maar dit is een heel exclusieve tent. Alpha Squad, missie volbracht. Lachen, Hudson. Barst, de pers. Dan gaat deze tent direct van mijn lijst af. Kom, jongens. Sorry, meiden. Geen handtekeningen. Hier extra nieuws. Lees er alles over. Gisteren is Hudson de Horstetio gered uit de klauwen van professor Pester. Goed gedaan, Alpha Squad. Oh, dit geloof je toch niet, jongens? Gered uit de klauwen van professor Pester. Oh, deze roddelkrant verzint het gekste om een beetje te verkopen. Oh, maar een mooi plaatje van mij. Die ogen, om van te houden, niet? Sorry, jongens. Even 20 kranten kopen. Kranten, jongen. Zet het neer. Houd me eraf. Stommelingen, voor dit ding me. Openscheer. Ik had gewonnen. Viva Piñata, altijd feest. Viva Mijn kleine Fergie. Hoe kan zo'n klein huis zo'n grote bal pluksel voortbrengen? Ze is er! Het is hier nog niet eens schoon! Valt best mee. Fergie! Mijn
lieve kleine Foetsie-Poetsie Fudgehog schattenboutje. Ach, kom. Ik ben nu toch een volwassen Fudgehog, lieve mammy. Inderdaad. En in de brieven die je me hebt geschreven, klinkt het alsof je een succesvolle feestpiata geworden bent. Oh ja, de brieven. Stuk geboord door prinsen, suf gemapt door ministers, opengescheurd door sterren. Ik ben zo trots. Wow. Hey, Fergie, Langston ligt weer op de loer. Er komt een gigantisch feest aan en... Wow! Een gigantisch feest? Oh, ik kan niet wachten, Polly. Je kent me. Ik sta altijd vooraan. Huh? Te gek om met stokken geslagen te worden. Wat is dit in... Bam, bam! Hallo, ik ben Francine Fudgehog, Fergie's moeder. En jij bent ongetwijfeld Polly. En dit zijn mijn vrienden Hudson, Franklin, Teddington en Tina en Les. Oh, ik vind het enigjes dat mijn lieve kleine Fergie zo'n populaire Fudgehog is. En dat hij zo'n enorm succes heeft in het feestcircuit. Ja, ik herinner me nog een van de grote feesten toen ik bedoel Fergie, zo hard barstte dat mijn snoep, ik bedoel Fergie snoep, de lucht inging als een gigantisch vuurwerk. Ja, ja, weet u, mevrouw F., ik kan eerlijk zeggen dat door alleen maar te vertellen dat er een piñatafeest aankomt, Fergie's hart als een gek gaat bonzen. Ah, wat lief van je om dat te zeggen. Boterwormtaart, schattenbout. Kom maar eten. Als ik kon, dan kwam ik maar. Maar ik kan me niet bewegen. Dan kom ik hem je wel brengen. Doe je mondje maar open. Hier komt de tjoek-tjoek. Ik heb ook een dubbel diepgevroren distelstick gemaakt. En je lievelingsdrankje. Melkchocolade milkshake malt. Nou, zou ik dat nou eigenlijk wel... Heb je een rietje? Neem me niet kwalijk, ik hoor dat u Fergie's moeder bent. Hoe is dat nou in hemelsnaam mogelijk, zo jong en mooi als u bent? Oh, ik was nog maar heel jong toen ik trouwde met Fergie's vader. Het feest hebben zijn snoep. Vertel eens. Oh, hij was zo'n schat van een kleine Fudgehog. Zo enorm lief, zoals hij zich in slaap kon kwijlen. En wie zou hebben gedacht dat hij het zo ver zou schoppen, hè? Als kind was hij zo bang voor feesten. Oh ja? Maar toen groeide hij over zijn beperkingen heen. En nu heeft Fergie een zwarte band in ninja worstelen, 3 Bammy Awards en een wereldrecord in piñatafeesten. Een wereldrecord? U meent het. Dat heeft hij mezelf verteld. Wist je dat hij ooit 10 feesten op 1 dag heeft gedaan? En zichzelf tussendoor met tape en tandenstokers heeft gerepareerd? Ah, dat is voorpagina nieuws. Zolang we de feiten maar niet laten checken. Wat? Fergie Fudgehog zegt dat hij het piñatafeestrecord gaat verbreken? Die Fudgehog is de grootste angsthaas van de tuin! Hoe kon Peggy Fudge in die onzin van mijn moeder nou geloven? Het is eigenlijk jouw onzin! Oh ja? Hoe dan ook, het maakt hem niet uit of het verhaal waar is of niet. Hij weet dat dit er bij de lezers ingaat als koek! Praat niet over eten! Groeiende gomballen! Fergie is groot! Perfect voor het eindzomerfeest van het kinderkamp. Honderden zwetende met stokken slaande kinderen die met z'n allen om snoep schreeuwen. En ik denk dat ik weet hoe ik die Fudgehog aan boord moet krijgen. Ik kom eraan! Hallo, is Fergie thuis? Hij is net naar de winkel om wat reuzel te halen. Ik ben Langston Lickertod, lanceermanager op de piñatacentrale. En ik kan u zeggen dat uw zoon mijn lievelingspiñata is. Fergie vindt het heerlijk om uit de kanonata geschoten te worden. Hij zegt dat het mooiste gevoel ter wereld is. Ik kwam alleen even langs om zijn schema te brengen. Oh, wat attent. Au, Langston! Fergie, Langston heeft me verteld wat een fantastische piñata je bent. Ja, en raad eens, makker. Ik heb iets heel leuks voor je geregeld. Jij gaat naar het eindzomerfeest van het kinderkamp. Maar dat is een van de grootste feesten van het jaar.
Maar... Is dat niet leuk? Je moeder kan je komen uitzwaaien. Oh, ik ben de meest trotse piñata-ouder van het hele eiland. Ik ben zo blij voor je, Fergie. Ik kan niet wachten. Hoe is het met mijn kleine snoepiepoepie? Oh, mama. Ik denk dat ik de klukkelpokken heb. Oh, schattenbout, wat jammer dat je net ziek wordt op de ochtend van je lancering. Laat maar kijken of je koorts hebt. Oh, nee. Ik heb het rekflex-syndroom. Ik weet precies wat ik daaraan moet doen. Je speciale ontbijthapjes. Zwak. Geen eetlust. Probeer nou wat. Doe het voor mij. Ik heb gezoete melkmoes tiramisu soep. Dank je, maar... En cheddar kaascake. Nee, doe maar niet. Lekkere glazuurstok. Oh, een glazuurstok. Je hebt je eetlust weer terug. Wat ben ik blij. Je bent straks in topconditie voor de lancering. Nu word ik echt misselijk. Zorg dat ze met het zaakje bij mij komen en niet bij iemand anders. Dat zou heel zonde zijn. Oeh, luister, Sid. Ik moet weer een ongelukkige gaan verlichten. Ciao. O, gij zoeker van wijsheid, treed binnen in mijn nederige stulpje. O, grote bonbon. Ik zit verstrikt in een warrig web van leugens. Ik ben oneerlijk geweest en voel me nu zo schuldig. Vetschapper, je moet moedig zijn en schoon schip maken. Maar het zal mijn mama's hart breken. De waarheid zal je bevrijden. Eerlijkheid is het beste beleid. Enzovoort. Ik moet mama de waarheid vertellen. Zelfs al stel ik haar dan heel erg teleur. Daar gaat ie. Mama, ik... Verrassing! Verrassing? Het is een goede reisfeestje en al je vrienden zijn gekomen. Hé, hey, makker. Yippie! Maar ik wil niet naar een feest toe. Drie hoeraatjes voor mijn zoon, de dapperste piñata van de tuin, Fergie Fetchhawk! Hippie hoera! Hippie hoera! Hippie hoera! Misschien moeten we toch iets van actie ondernemen. Dit gebeurt niet! Nee, dit gebeurt niet! Eindelijk gebeurt het dan! Eindelijk gebeurt het dan! Oh, wat mooi! Volle bak! Nee! Lach eens naar het vogeltje! Oh, stroot! Ik herinner me de heerlijke feestjes nog waar ik naartoe ging. De opwinding, de ontlading, de moderne servetten. Ja, ik heb mijn steentje wel bijgedragen. Weet u, mevrouw Fudgehog, u ziet er nog steeds snoeperig uit als ik het zeggen mag. Ah, doe nou toch, Polly. Polly heeft gelijk. U bent jong van geest. Waarom niet nog één keer, u weet wel, de lucht in? Ja, om die goede oude tijd nog eens te gedenken. Echt waar? Vinden jullie dat ik dat moet doen? Zou Fergie dat niet erg vinden? Oh, laten we het hem vragen. Nee, helemaal niet. Doe maar, mama. Nou, goed dan. Top. Haha, ik ga naar een feestje. Oh, laat mij door, mevrouw Fitchok. Nee, wacht. Wat? Nee, mevrouw Fitchok. Een glazuurstokje? Ik was zo dichtbij. Een glazuurstokje? Ach, waarom niet? Gaan we u swingen? Oh, reken maar. Als je naar ons zoekt, zoek dan vooral niet in huis. Niet in huis? Hier op Piñata-eiland, daar zijn wij thuis. Absoluut. We zitten vol met lol, speciaal voor jouw feest. Is er een feestje? Voor ieder party mee. Hoe laat begint het? Viva Piñata, kom dansen in de zon. In de zon! Viva Piñata, zo uit het kanon.
allemaal. Wij zijn de snoepjes voor ieders plezier. Viva Piñata, het is gezellig hier. Viva Piñata, het is gezellig hier. Oh, krijg nou snoepvulling.